Helaas is het nog geen tijd voor de vrijdagmiddagborrel op maandag. Desalniettemin, wel benieuwd naar de achtergrond van de Lizard Bar. Oeh, die koest wel een feestje gehad hebben. Hangtoffels binnen. Ja, hier is ook een bellen. Oh, ja? Ja, bij de bar. Maar hier is de camerabel. Door ook. Door oog. Ja, ook. Familie Tommers. Of zou je ze aan de bar hangen? Dat kan natuurlijk ook, hè? En? Oh nee, het is geen hangtoffel. Dit is Goedemiddag. Goedemiddag. Ik geef iets van Tommers. Ja, klopt. Ja, hi. Ja. Ik ben Bas. Hoi, Eva. Van Onderweg. Oké, hallo. Kent ze het? Nee. Nee? Nee. Oh, kennen we Limburgs praten? Jazeker. Oké. Nou, wij maken een programma voor L1. Ja. En dat is gebaseerd op eigenlijk toevallige ontmoetingen. Aan de hand van een trigger die we gezien hebben. Oké. Dus wij hebben iets gezien waar we op afgekomen zijn. Oké. Heb je een enig idee? Nee, nee. Ja, we hebben onlangs een nieuwe pup gekregen, maar voor de rest... Echt waar? Ja. Is dat hier wat ik heet? Een staffie? En de staffie, ja. Oh, maar dat is toch dat is een flinke toch, of niet? Ja, dat valt om met. En die is nog klein. Dat is nu nog klein, ja. Ja. Is die hij? Die is hier, ja. Zie je? Die is hier, ja. Wie heb je ze genoemd? Steffi? Lilo. Oh, Lilo. Steffi de Staffie was ook leuk geweest. hè? Staffie, dat zijn je ook gekend. Lilo. Oh. Maar is ze nog echt inimini? Ja, 4 maandjes ongeveer. Ja. Oké. Hé, maar we kwamen eigenlijk niet zo op de hundjes af, maar meer op de hagedissen. Oké, oh ja, dat is mijn man. Ja. Oh, dat is die de man? Dat is mijn man. En Ja. waar is die? Dat is werken. Oh. Op de koolweg. En wat betekent dat? Ja, ik ben hier niet zo Oké, toes. ja, dat op de is koolweg? op de koolweg. Dat is hier in Elsenstraat. Oh, oké. Ja. Oké. En wat duidt hij? Dat is technisch adviseur. Ja. Oké. Je ziet volgens mij wel een carnavalsgezin, Ja, ja. of niet? Heb ze gisteren toevallig schmink opgehad? Ja, oh ja. Nou, Zo. bij mij zoten de glitters er gisteren ook nog op. Ik ben wel geworden, maar ik heb niks gezag gelijk. Dat zit nog immer onder die oog. Serieus? Waar dan? Daar. Hé? Ja, ik Dan moet je eens even inzoomen. Kijk, want- ik zag hem dat. Ja, glittertje. Het is heerlijk Maar ja, dat dat- ja. geel, dat biedt zo lekker lang zitten. Ja, Ja, maar dat is niet erg. We zijn er trots op dat we vastelovensvierders zien, of niet? ja jawel. Ja, Ja. ja. Zeker. Want met hoeveel ziet je hier? Met 4, ja. Met 4. Ja, ik heb nog 2 jongens. Eén van Bina 6 en één van Bina 4. Oké. Ja. Bino veer. Dus die Bina, zit nog ja, niet op volgende school. maand. Volgende maand, ja. Gaat er dan naar school? Ja, ja. Dus die maakt hier nou nog de boel onveilig? Nee, ja, maar op het moment is het op kinderdagverblijf, dus Oh, dus mama had het even rustig. heel even, ja. Hé, maar mogen we Lilo niet heel even zien? Dat mag. Mocht dat? Dat is er een momentje, hè? Ja, we wachten wel even. Kleine pup. Maar die zit natuurlijk in de bench of zo, hè? Maar dus... Hé, zien dat hij... Zij heeft die carnavalsvereniging. Ja? Oh, die zien niet zo snel. Dat is het. Och, de jeskes hangen gewoon netjes in de gang. Mijn man is weer op de koolweg. Let op. Oh, Op televisie. hey Lilo. Ja, nee. Rustig. Nou hebben we al zoveel hondjes gehad in dit programma. Maar ze blieven leuk. En vooral de pups. Hè. Ja, de pup is... Oh, ja. Waarom moet je hier een staffie hebben? Een staffie? Ik heb van kinds af aan eigenlijk altijd staffertjes gehad. Echt hoor? En we hebben van de zomervakantie onze oude moeten laten inslapen. Oh, En daarom toch weer een nieuwe. ja. Ja. En toen ziet je op zoek gegaan. Ja, Want er is- eigenlijk heel toevallig dat de Albertijn bezorger dat hij in de deur kwam.
Ja, en begon ze over dat hij fokker was van staffertjes en zodoende zijn we in contact gekomen. Dus dat, ja. Wat, die had toch niet toevallig dan dat embleempje gezien? Jawel, ja, dat stinkt nog daar nadat we onze oude hebben moeten laten inslapen. Dus zo is dat gesprek op gang gekomen. Ja. Och, wie leuk. Maar die kwam ook hier uit de buurt of kwam die van hier? Limburg. Oh, Ja. ah. Ja, ja, ja. En dan hier ze kijken? Of dan moest ze Dan, natuurlijk ja, wachten op een nestje? wachten op een nestje en dan ga je ze kijken. En dan, ja, onze jongste die heeft goed gekozen met de witte pootjes. Oh. Ja. Wat, had je een beetje eerste keuze? Ja, Ja? ja. Ah. Oké, dus de jongste bij jou, Ja. die van bijna 4, Ja. die had... Nee, wou per se deze dame met de witte pootjes. Ja. Oké, en toen kwam natuurlijk nog de taak van wie gaan we haar nemen? Ja, en toen wouden ze eigenlijk Stitch. Maar omdat het een teefje is geworden, en je mama Oh. toch liever een meisjesnaam en zo zijn we op Lilo gekomen. Enig. Ja, die jongens die zijn nog redelijk jong Ja. Lilo uit te laten. Ja. Dan ga je Lilo de jongens zoet laten. Ja. Hè? Ja, Wie is Lilo, dat, hè? Lilo zal dadelijk ook best wel sterk weer. Ja, Dus ja. die kan ze niet zomaar in 3 meegeven. Maar verder alles goed? Verder alles goed, Ja? jazeker. Ja. Hoe gaat het met oh nee, wacht. Dit is niet zo'n Nee. hondje. Maar dit is een... Nee, dit is, deze gaat gewoon zitten. Ja, nou, dat gaat hartstikke goed. Ja, en hoe lang Ja. heb je ze nu? van 1 december. Oh, Ja, was dat een Sinterklaas cadeautje. zo gaat, ja. Hey, en dik bestoes? Ja. Nou, Nou ja, veel ja. Hier heb je geluk, ja. want Ik ga ietsjes weg willen gewoon. Ja. er moest nog beginnen. Nee, eventjes naar de winkel en de kleinste ophalen. De oudste is naar een kinderfeestje, dus nu voor dat tijd moet voor weer toe zijn, dat hij wordt toegebracht. Ja. Ja. Druk hè, Ja, met die leeftijden. Hey, en de oudste die duidt heel het op school? goed, Ja? goed, ja. Vindt het Jawel, leuk? vindt het leuk, gaat ger. Maar gewoon even een groepje 3 als er zo doorgaat. Dus Kijk. ja, Kijk. Dus papa en mam kunnen trots zien. jawel, Ja? absoluut. Wie heten ze, die jongens? Max en Vint. Max en Vince. En Lilo. En Lilo, ja. Ja. Het is zo Oeh, mooi, hè. Max ook gluut. Max ook gluut. Nee, Pieter. Dat lukt niet van het vrouwtje. Hé, maar wie is nou het gekste met hem? Met haar? Dit zei ze van, ik moet per se weer een... Ik denk de jongste van ons. Ja, wat er doet je zeker. Ja, Dus de ja, oggepup met de pup. ja. Hè? Koos je dat maar eens pakken. Wat vindt zich nou het leukste aan dit ras? Ja, ze zijn gewoon heel enthousiast, heel loyaal. Als ze toeskomt, ze is altijd blij ja, om dich te zien. Ja, best nooit alleen. Ja. Dat vooral. Lekker knuffelen, Hey, en- spelen. Nu en- nog af en toe gebeten werden, maar dat ja, gaat over. nou, biedt er nog niet door als het goed is, hè? Nee. Maar met die scherpe puppietandjes is het af en toe wel, ja. Oh, dus ik had je geluk net. Ja, we Hè? zetten er nu een paar uit, dus dat scheelt wel. Muske. Maar wie gaat dadelijk het meeste met hem, of wie gaat nooit het meeste met hem wandelen? Is dat Ikzelf. die toch? Ja? Ja? Ja. Ja, die man is niet zonder wandelaar. Jawel, maar ja, dat moet gewoon werken, hè, van 8 tot 5. En dan, ja, als ik thuis ben, Oh. dan gewoon ik. Ik zit zelf in de zorg, dus ik heb meer vrije tijd door de week. Zodoende. Wat thuis? Huh? Thuiszorg? Nee, op een verpleegafdeling. Oké. Ja, ook geen Else. Fijn werk? Jawel. Dankbaar werk? Ja, jawel. Ja? Meestal wel. Oké. Ja, overal is wel gaat. Hé, maar terug te komen op de trigger. De Lisselbar, hè? De lizardbar. de Klinkt sport, dat ze... Oh, het is een sportbar. Ja. Maar die man, wie heet het? Lars. Lars. Lars Stummers. Lars, daar wil je heel graag een eigen mancave hebben. Ja. En door zit er dan met zijn vriend of mag zich er ook wel eens komen? Nou, ik mag er ook bij horen. Dat,
Maar er wordt wel veel gezet met de mannen. En, ja. Voetballen kieken. Darten. Darten vooral. Ja. Overal darten. Darten, ja. Darten of darten kieken, of allebei? En allebei. We hebben ook een dartbaan. Er zit een bar in. Kijk. Ja. Ja, dat is tegenwoordig, hè. De mensen hebben bijvoorbeeld het café Toes. Ja, ja. Maar wel zo gezellig, hè. Jawel, absoluut. Ja. Dit wil met tegen mij match. Ja, kom maar. Nee, niet op de schoonplassen, nee. Ja, dit is nog met stip in de onderweg tot 100 qua huntjes binnengekomen. Hè, Lilo, hè? Ja, Lilo.